Snacky! Daar heb je hem, hoor. Ja! Dit is mijn favoriete onderdeel, jongens. Ja. Het ziet er exotisch uit, dit keer. Ja. Alleen maar frikandellen! Is het sushi van frikandel? Sushi frikandel. Lekker, man. Knetterdel? Ja, ik ben helemaal knetter, man. Loempiedel? Een loempiedel. Een loempiedel. En de krokodel. Een krokodel? Ja. Nee, krokodel. Wow, een hele grote krokodel. Afstand! Breekvork! Afstand! Afstand, hij bent! Een hele grote krokodel. Ja, klaar. Kijk. Kijk, zie die pootjes, zie die tentjes. Ik ben hier heel sceptisch over, man. Mm. Zo. Smaakt als sushi. Ja. Echt lekker, man. Ik vind hem gek genoeg veel lekkerder dan hij eruit ziet. Ja. Ik vind het best of both worlds. Maar hier rijst bij mij de vraag. Ja. Zeg maar, hier rijst bij mij de vraag. Dit wordt wel verkocht, of niet? Dit wordt zeker verkocht. Ik begrijp het wel. Dit is een succes. Maar het is natuurlijk wel moeilijk om te maken, natuurlijk. Hele sushi koken, dan helemaal draaien, frikandel gaar, dan ook nog sausen. Dan nou, draaien is bij ons nooit het probleem, zeg maar. Dus het gaat best wel rap, hoor. Ja, kan je draaien, hè? Ja. Ja, maar ik denk niet dat ik dit zou serveren in mijn snackbar. Oké, dan gaan we door naar de volgende. Dat is de knetterdel. Ja, hier heb ik wel wat meer mee. Neem maar eentje. Het is een hele typische beleving, die knettersnoep. Maar heeft het een toegevoegde waarde? Nee. Nee, voor mij niet. Nee. Het is dus een lumpia met een frikandel erin en oosterse saus aan de binnenkant. Wow. Doe me een beetje denken aan hoisin. Ja, ik begrijp het wel. Dit is al in verschillende snackbars te koop, maar ik vind dat het echt in heel Nederland verkocht moet worden. Maar dit is ook wel met het filodegen zitten? Ja, filodegen, ja. Een beetje oosterse saus erin, je hoeft geen saus erbij te bestellen. Je hebt hem ook in de vegetarische variant, ook nog. Zeg maar, ik denk dat Niels nog niet een liedje over heeft gemaakt, want dit is alles in één. Laatste snackie, de krokodel. Ik vind dit een beetje karakterloos. Er zit gewoon stukjes frikandel in, maar het is gewoon een kroket. Dit is een goedkopere manier om frikandel te verkopen, zeg maar. Ja. Ja, maar ik heb ook zoiets van, als ik een kroket bestel, hoeft het niet per se of zo. Nee, het is overbodig. Ja, ja. Precies. Maar ik vind deze, met die filo deeg. Ja, ik vind dat een winnaar. Dit is wel lekker, man. Ik vind dat, maar dat kun je ook makkelijk verkopen. Nou, dan zijn we het erover eens met de filodeeg. Ja, winnaar. Ja, winnaar. Echt winnaar.